Je geeft jezelf bloot. Je wilt het goed doen. Dat je klanten of dat de mensen het product goed vinden en lekker vinden en mooi vinden, dat vind ik wel heel belangrijk. We zitten in de bakkerij van mijn ouders. Ik wist op termijn dat mijn ouders zouden stoppen met de bakkerij. Het is jammer als heel hun levenswerk verloren zou gaan, maar een bakkerij verder zetten zoals zij dat deden, was voor mij onhaalbaar. Zo heb ik zitten na te denken van ja goed, welk product kunnen we commercialiseren? Dat moet dan een product zijn dat houdbaar is. Dat moet een product zijn dat gemakkelijk te maken is, dat gemakkelijk te verpakken is. En Knapkoek sprong er dan uit. Knapkoek was oorspronkelijk een scheepsbeschuit, oorsprong 17e eeuw. Maaseik was vroeger een havenstad en het koekje Knapkoek werd gekocht door Maasschippers eigenlijk, die het koekje meenamen naar zee. Ik heb het opgezocht wat dat specifiek de samenstelling was van in de 17e eeuw. En je vindt dan bijvoorbeeld een van de ingrediënten zijn dan kruiden. Ja, wat zijn dan kruiden? Het wordt gemaakt met pure ingrediënten, met goede boter, bloem, melk, eieren, een aantal kruiden. Dus dat is eigenlijk allemaal nog hetzelfde gebleven. Dat is ook het mooie wel aan het verhaal, vind ik. Het is zo'n oud koekje, het is ouder dan die Hasseltse speculoos, het is ouder dan de Antwerpse handjes, maar het is wel minder bekend. Ten eerste wou ik het graag commercialiseren, dat werd nog niet gedaan. En ten tweede ook moderniseren. Allee, dat moest iets zijn wat aansprak, wat ook mooi is voor het oog. Je maakt echt iets van nul met je handen. Je start met bloem en je eindigt met een koekje in een mooi doosje. Dat vind ik wel heel boeiend. Ik heb het leren maken van mijn papa eigenlijk. En hij komt mij ook nog altijd helpen. Mijn beide ouders die komen mij nog altijd helpen. Dus die vinden het, denk ik, wel leuk om nog een beetje een bezigheid te hebben. Ik breng het echt zelf weg naar de klanten. Ja. Omdat het ook nog wel tussen haakjes wat meer rond de kerktoren is, dus dan is het ook nog wel allemaal haalbaar. En ik vind het ook wel leuk om die feedback te krijgen van de klant.